Ik wil wat extra aandacht vestigen op de groep Photinia, oftewel de glansmispel. Vele mensen zullen de glansmispel al in heel wat tuinen gezien hebben. Deze plant die ik hier bij me heb is de normale glansmispel, Photinia Red Robin. Wordt in principe een wat forser struik, kan goed dienen als haagplant of als solitair plant. Je kunt hem makkelijk knippen. Stel dat we een hele strenge winter gehad hebben en er is wat bladval heeft er plaats gevonden, kun je de plant wat terugsnoeien en je zult zien dat die eigenlijk nagenoeg altijd op de stam weer uit gaat schieten. Alleen voor veel mensen is deze plant eigenlijk een wat grotere variant die je misschien niet altijd kwijt kunt in elke tuin. Daar zijn een paar hele leuke opties en andere soorten die er in de markt gezet zijn, waaronder een mini-versie. De Photinia Little Red Robin. De naam zegt het al, het is een kleinblijvende Photinia Red Robin. Goed te zien aan het kleine blad. Hij krijgt dezelfde roodkleuring. Je kunt hem op dezelfde manier snoeien. Het zal niet voor iedereen, dat hoeft in de meeste tuinen niet. Maar stel nou dat hij te groot wordt, kun je hem heel makkelijk terugpakken. Schiet hij toch weer mooi uit. Wat verder een nieuwe variant is voor iemand die zegt, ik wil eigenlijk wel een wat grover blad. En ik wil eigenlijk een klein blijvende struik, maar ik wil niet zo'n klein blaadje. Is er een hele mooie, is een nieuwe. De Photinia Magical Volcano. Dit is een nieuw soort wat in de markt gezet is met een wat hulstachtig blad. De plant prikt feitelijk niet, maar je ziet allemaal hulststekeltjes. Hij heeft dezelfde bladkleuring, dezelfde manier van onderhoud. Je kunt er ook haagjes van maken, je kunt hem ook los in de tuin zetten. Maar de plant blijft compacter en voller en geeft dus eigenlijk een heel mooi bijzonder blad. Dus ook een hele mooie nieuwe aanwinst in de Photinia-serie.